Dankjewel. En ik kan ook zeggen dat de Keienkoets veilig is aangekomen op de bühne. Zoals we dat ook altijd doen met de kei. En wat vind je ervan, dames en heren? Wie vonden dat het dansmarietje net zoveel aandacht verdient als de prins? En zoals wij bij de prins dat klepje bij de bien hebben, hebben we dat ook bij het dansmarietje. Dus zoals ik dat ook bij de prins zeg, we gaan eens kijken of ze er wel in zit. Kijk. Ik zie een paar mooie witte schoenen. Een paar laarzen inderdaad, dankjewel. Ziet je kloor voor het uitroepen van ons dansmarietje? Ik vraag, zien we kloor voor het uitroepen van het dansmarietje? Dankjewel. Ik tel van 11 naar 0 en bij 0 dan gooien we hier de koets open en dan maken we ons nieuw goed dansmarietje bekend. Lars, wil je heel even in de stap ervan pakken, dankjewel. Tel wat nog mee. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 4, 3, 2, 1. Heb je nog wel zin in? Kom op, keus op de school. We zien hier een nieuw dansmarietje aan het roepen. Geen moment hebben we hier nog een beetje wat maar zien. Kom op, nog een keer. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 4, 3, 2, 1. Ik ben nog steeds niet tevreden. Je ziet nou nog stond, maar het kan nog altijd hard. Vienna, klopt hè? Nou, zie je. Nou, met die een keer, kom op. Ja? 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 4, 3, 2, 1. En ons mee goed dansmarietje is Maartje van Giezen! Ons nieuw hoefdansmarietje Maartje van Giezen. Ons groot dansmarietje Maartje en ons klein dansmarietje Vienna. Zij zullen voorop komen met hoerigheden in deze Aartse carnaval. En Maartje, wat die Captine Hoerigheid vanochtend doet, die zit vol in spanning boven in de Prinsenkamer. En Vienna, doe moest nog een paar nachtjes langer wachten, maar zondag is het ook verdicht in een dag. Maartje is dansmarietje, maar ik mis nog iets bij die en dat is de ketting. De ketting die de leiding van de Prinsengarde destijds in het leven heeft geroepen. Die
tegen het hoofddansmarietje mag dragen, dus toen willen we die geer die even op doen. Dankjewel, Lars. En ik denk dat deze carnaval nog wel helemaal kapot kan gewoon verdiend maken. Dus ik wil zeggen, geniet ervan.